Hallo, ik ga jullie deze week wat vertellen over de koelinstallatie. Rudolf van Agico gaat naar Algerije. Die gaan het schip in. Die band zit eromheen, dat ze in de haven niet vallen. Nou, we hebben net 25 kilo zakken opgezakt voor collega boer. Deze aardappels die gaan naar Irak. Ik maak wat reclame voor mezelf. Ik ga weer verder met sorteren. En deze aardappels die warm ik eerst op voordat ik ga sorteren. Tot een graad of 12, anders heb je kans op blauw en beschadiging. Dit is Lady Anna, perceel nummer 35. Deze moet ik nog sorteren. Als ik ze gesorteerd heb, dan zet ik de maat erop. De maat 35, 45. Dus dat wil zeggen 35 vierkant, daar gaat hij overheen. 45 vierkant, dan gaat hij door. Dus dit is de maat. Nadat ik ze gesorteerd heb, dan rij ik ze in de koeling. Ja, de mechanische koeling. Een aantal jaren terug hadden we hier 3 oude schuren staan. Met asbest en slechte isolatie. En een koelinstallatie met synthetische middel, met freon. We hebben besloten om hiervoor te gaan nieuwbouwen en alles te saneren. Asbest weg, freon weg. En om een nieuwe schuur te gaan bouwen met dikke isolatie. De zijwanden van 15 centimeter en het dak van 18 centimeter. Met energiebesparende ventilatoren erin en een elektrische deur. En er moest natuurlijk een nieuwe koelinstallatie inkomen. En we hebben toen de tijd gekozen voor een pure CO2 koeling. Daarna hebben we besloten om zonnepanelen te gaan leggen. We hebben zoveel zonnepanelen gelegd dat we zogezegd energie-neutraal zijn. We wekken net zoveel stroom op als dat we verbruiken. Nou, ik rijd de kisten in de koeling. Ik ga de deur openen, de elektrische deur. Ik heb hier een afstandsbediening zitten en daar kan ik de elektrische deur mee openen. Daar gaat hij. Rijd de kisten in de koeling. En daarna zal ik wat vertellen over de koelinstallatie. Deze koelcel heb ik op 6 graden staan. En de andere cel staat op 4 graden. Op bepaalde aardappelen moet je kouder bewaren dan andere rassen. In verband met de kiemrust. Klaar om verder verwerkt te worden in het voorjaar. Nou, doe ik de deur weer dicht. De deur zit weer dicht. Hoe krijg ik deze ruimte verwarmd waar ik sorteer en opzak en het te sorteren product verwarm? Nou, er zit hier terugwinning warmte van de koeling. De koelinstallatie die staat hier op het dak.
Dus ik ga met de schaarlift naar boven. Koelinstallatie tussen het dak van de 2 schuren. Nou, hier staat de koelinstallatie. Dit is een CO2 koelinstallatie. 40 bar staat er nu op. Terugwinning warmte. Die gaat hier de schuur in naar de verwerkingsruimte. De zonnepanelen. Nou, dit ding staat mooi hier op dak. Hier gaat de leiding van de koeling naar de verdampers. En hier 5 meter verderop, daar hangen de verdampers. Alle warmte die in de schuur niet kwijt kan, dat gooit hij er hier uit. Kijk, hier hangt de verdamper. En daar hangt de tweede. Die blaast de koude lucht over het product heen naar de droogwand. En in de droogwand laat ik nog ventilatoren langzaam meedraaien. Kijk, er zitten 3 ventilatoren per verdamper. En dit is de condenswaterafvoer. Want je hebt natuurlijk condens slaat op de ribben, valt naar beneden in deze bak en wordt hier afgevoerd. Nou, ik sta hier in de droogwand in die cel bij de verdampers. Kijk, de ventilator die draait langzaam en zo helpt hij mee om de koude lucht hierboven vandaan door het product te blazen. Ik ga even boven kijken. Kijk, daarboven hangt de verdamper. Die blaast de lucht hier over het product heen. En die gaat hier naar die ventilator. Ja, deze koelinstallatie die werkt op CO2. Maar door die CO2 hebben we wel extra controle nodig of er een lekkage is. We hebben hier een CO2 meter. Die zit vlak bij de grond. Die meet als het CO2 gehalte te hoog is. Want CO2 is dodelijk. Kijk, er zit op 2 verschillende plekken in de schuur een alarmlicht en een sirene. Voor als het CO2 gehalte te hoog is, wat gemeten wordt door die sensor die ik net heb laten zien. Dan gaat dus het alarm af en een knipperlicht. Nou, de bedieningspaneel van de koeling die hangt hier. Koelcel 1 draait. Die staat nu op 4,1 graden. Koelcel 2. Daar ben ik net geweest. En die zal straks weer aanslaan. Hier is de terugwinning warmte. Dit is van de verwerkingsruimte waar ik aan het sorteren ben. En deze is van de werkplaats.
en de regeling van het CO2-alarm. Bedankt voor het kijken en tot de volgende vlog.